Joris van Alve en Jenny van Jochen, laat je te keren het libben vooruit. Letter, als ik rut ben, dan ben ik een koning. Do mijn koninginne, ik jou dij een tut. Ik bouw een paleis, mij spitslanke toren en mij een vlaggen, hey, in het top. Want ik ben om eens koning, do mijn koninginne. En het hele libben, dat houdt nooit weer op. Wij krijgen ekbensjes, prinsessen en prinsen. Wij vieren feesten, mijn taart en mijn wien. Ik geef je 2 hinders, een woord en een vleentuig, een troon van fleuriel en daar zit dan niet. Ik zit er jonken en op al die jurken gleest het en schittert het zilver en goud. Die wansartje Minus hield dicht bij me koor. De vrouw om uw heren is waren vertrouwd. In planet wij menje, er is altijd vrede. De wind wint soldaten en nimmer is bang. De leidje de meesken, ze worden vol 100. Schiet altijd de zinnen, dat weet ik al lang. Van Alve en Jenny van Jochen, laat je te keren het libben vooruit. Letter, als ik rut ben, letter, als ik rut ben, jou ik dij een tuut. Zitten marionetten, stijsels, raketten, typen formulieren, werk je als de nieren, hoeksteen van de naasje, zonder moderage, altijd aan de waasje, bij nimmen in de garage, geen consideratie, bij de evaluatie, zacht verstrikken oeren, maar op niveau besturen, leven de orde. De paarders en de boeren, de blieren en de soeren, klinken je procenten, strakke reglementen en assortimenten, gevalse sentimenten, maar hele rendementen, de centen, de centen, de centen. Rijtje en van der Wiezen, vaar al met bloed op kniezen, waar ik het met betiezen, in die kruppe kriezen, als de hele wiezen, vrot op ons papier. Rijksinspecteuren, bankdirecteuren, belastingfraudeuren, formulieren in kleuren, loketten en wetten en marionetten, dus kun je hem stapels aan 5 en aan 4. Meidje wat romte van ietsen en dommen, slaan het zo vol op je wichtige trommen. Meidje en van een meeske, een stapel papier. Hoeken is de brood, er schiet soms de zeer, geen elke hierin. En drenen verzeren, oorleefde en binnen. Wel is ze de grenzen, was vrij en was wezen. Aast is de let, waaronder de wet, meester de marionet.
Zo. Hoe zo? Zo. Gewoon zat ik het zes. Zo. Oh. Zo. Van de monnikenmevrouw het kattenboom. Hoe zo? Gewoon zo. Oh, zo. Ophangen? Waarom dan? Gewoon aan de waskline. Ik ging de alle katten op aan de waskline. Ik ga een hekel aan katten. Ze schieten in tun. Ze lezen hele dag te sliepen. Nou, ze krijgen jong. Ik ga echt een kop. Ik ha een goudvisk. Hij het van Willem. Krijgt als uw heid. U schijnt had echt altijd de molen iepen. En dan weer dicht. Soms trouw ik er een steen in. Dan kan er net meer praten. U schijnt is een steen. Hoe zo? Het, kat, het, kat. Een steen. Gewoon een steen. Gewoon Adeline. Mijn kriepers. Miauw. Miauw. Hoe bloed op het kerst. Witte handdoeken. Maar rede stippen. Ik ben geen kot. Ik ga een kot. Ik ben tiger. Ik steek alles in de bron. Alle huizen in de born. Maar het liefst een boerenpleet. Een grote boerenpleet midden in het land. Of een tjerk. Het liefst een tjerk. Ik steek God in de bron. Wat wordt het te lang hier? Hoe zo? Gewoon sa. In de bron, alles in de bron. Goed vuur, jet vuur. Het vuur had scherpe tasken. Het biedt dit hout. Het vrijt ondaag. Miauw. Miauw. De volgende. Au. Miauw. Miauw. U schijnt is op een zaak. Hij maakt plastic bandjes. Hij verkepert ze alle. Eerst komt het holtje uit de machine. En dan de buik. En dan de voetjes. Alle bandjes binnen wiet. Wit vuur. Wit vuur. Dat trok de luchtslag. Het vuur had vingers. Zo. Gewoon zat ik het zes. Zo. Uw huid is net roem. Uw huid is fjouwer kant van binnen. Roen is zacht. Als poppen hier. Op een keer. Had de boerenpleet zien de bronstel. Op een nacht. Vuurtje stoken, papje koken, hap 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 hap, op is de pa. De kei wie een olie die, en het skiet, en het hinder, en de kei, en het De skiet. volgende. Hap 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 hap, op is de pa. Maak je er heen van de vrouw. Kas, zo.
Maar, uw goudvisk is laatst uit de kom sprong. Prinses Amalia had mijn vakantie naar Argentinië geweest. En uw goudvisk is weer uit de kom sprong. Kijk, hè? Kijk. Kijk, hè? De volgende. Kijk, hè? Maatwal, Kijk, hè? walnut, Kijk, hè? maatwal, Kijk, hè? walnut, maatwal. Kijk, hè? De volgende. De volgende. Ja, ik ben gek. Het ruimt mij bij de bekkie. Daar hou ik geen les van. Ik haal hier een snede. Moet niet al met mij onder jouw regen praten? Elke gek had zijn gebrek. Een brikkenpoot, een scheve bek. Een rechterhoorn, een linkerheer. En in beelden dippeteer. Elke gek had zijn gebrek. Hij joh dat dek. Ja, joh dat dek. Ik hier somber om mijn ziende. Dus hij, ik en Jeel, zijn de koegeldokter. Oh, nou mijn man die trillen wat met hier knippen. Ik ga mansjepissjes, jongens. Elke gek had zijn gebrek. Een brikkenpoot, een scheve bek. Een rechterhoorn, een linkerheer. En een beelden dippeteer. Elke gek had zijn gebrek. Hij joh dat dek. Ja, joh dat dek. Nou, zo oors net zo slim, hè? Maar mijn vader, hier dek. Ja. Het kan van die trekking. Ik steek in de liften, toen stappen er een auto. Maar die wil flauw. En toen zou die man, die maar op het trekking. Wat? Die maar op het trekking hing. Nou hiek de rollen zo. Ja. Dacht ik toch, ik ga van toeren. Maar de voet tegen die achter een verkeerde oppel. Nou wij hier wat eigen risico bij de verzekering. Dat is saai, man. Dat kan wel mooi. Niet zit aan de hengelen. Nou, net dus. Nou, net dat ik daar nog dadelijk zeer eeg van kreeg. Maar hij zegt dat ik hem zeg. En hij heeft paraplu bij mij, scherpe punt. Nee, dat doen ze Elke gek had zijn gebrek. Een brikkenpoot, een scheve bek. Een rechterhoorn, een linkerheer. En die beelden dippeteer. Elke gek had zijn gebrek. Hij joh dat dek. Ja, joh dat dek. Bij gewoon Afrikaanse stam schijnt moorden te wezen. Ja. In één
buiten lekker pompt in de nacht. Nou, het is ook net zo slim, hè. Maar altijd bij die verrekte grappen, hè. Ah, jongens, nee. Ja, man. Dat doe ik wie ik jacht met mijn rechterheen kwijt. Dat is goed dat ik met een twaarheid, hè? Elke gek had in de brek, een blik kapot, een scheve weg. Een rechterhoorn, een linkereer, en in beelden debatteer. Elke gek had zijn gebrek, een joge trek. Ja, joge trek! Ik zoen nou, hè. Net ons weer hoor. Het borstkik! Nou, hij hebt voor mij wel voor zo'n periode. Zo'n veel. Ja, die. Ik zie je mooi, hè? Jawel. Volgens zo wat is het net. Een beetje lightje, hè, om een oorzieke bereik. Ja, nou, als dat humor is, dan kan ik bij de hele Judenboezem wel uitspoelen. Elke gek had zijn gebrek, een blik kapot, een scheve weg. Een rechterhoorn, een linkereer, en in beelden debatteer. Elke gek had zijn gebrek, ha joh dat hek, ja joh dat hek! Geen blom meer in de werpen, maar een kunstblom in een vaas. Een leraar koelend voor de klas, zijn leerlingen weer baas. Een hoenmaier in sjaaltje op, een bed op die pad. Bij het winter uit de simmerbank, bij het zingen in het schaap. Die een wollen stukje, de oren een kille kop. Het kind nog altijd kekker en het houdt nog lang net op. In het voetbalstadion des oorlog, elke snij. Supporters nemen korte lief en het schop en slijn. Een oude man lijkt wekenlang, die in een korreflet. En in de linker is de zilt, ach kom, wat een verlet. Een dronkenheid wordt lelijk en jouwt zich zo van klaar en schop. Het kind nog altijd wekker en het houdt nog lang net op. De paus is geen abortus, maar hij weet net wat er zegt. Een moslimvrouw verkrijgt het, niet mag meer zonder lijdt. Een hoes van moederlanders, dat zegt men in een bron. Wat maakte al die mensen hier, geef mij gewoon. En op de morgen maar werden 3 haken truus. Het kind nog altijd lekker, 4 voet maar echt bij huis. Het kind nog altijd vrede, een kogel trok de kop. Altijd op een oorlog en het houdt nooit weer op. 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 Voort met Friesland en naar soep en rottenbrei. Voort met de traditie en folklore. Je riest met mij resinen, of zijn FNV-partij in Friesland in de wielen hielen horen. Je neuzel en de treuzel, je hemel en de zeur. Van u die pompen werden maar een hele nieuwe kleur. Toch zee
het gaat en lanen, vier aan het Westerstrand. Denk ik mij zucht en tranen, om hij mijn huid te lang. Het wollen droog mijn herten, mijn engelen harte roes. Denk ik om mij mijn Friesland en om mijn ouders hoes. Wie de winter aan het winter, eurevlaggen op het toer, voert mij al die lietse boerenpleetsen. Je lacht in de krijgen, op een balsje trok de koe net langer mee naar vriendje naar je pleetsen. Oes, leef, leef, ouders hoes. Denk ik om bij mijn Friesland en om mijn ouders hoes. In die grunzo in de treuzel, in de hemel en de zee, van u stip op het blijden, maar een hele nije kleur. Der blinke kleine maren, in het zonneschijn. Der dranke bootjes droeven, zich douchend op het diep. En als de vogels fluitje, oer weer en bouw en zon. Ja, ga je het uit van willen, in dijk mijn huid te loon. Voort mij met mijn Friesland en de zoeken grottenbrei, voort mij de traditie en folklore. Je riest met mij resinen, of zijn hebben veenpartij in Friesland in de wienen hele horen. Oes, leef, leef, ouders hoes. Denk ik om mij in Friesland en om mijn ouders hoes. Leef, leef, ouders hoes. Denk ik om mij mijn Friesland en om mijn ouders hoes. Achte dames, achte heren, heel acht publiek. Kom naar het theater, kom naar het muziek. Weer de heren aan de holle, de heren op de kop. Voor wat hem nooit bezoenen liet, is het leven vaak een strop. Achter de coulissen bewaar je bij je streamen. Dremen niet genau gehad, wij kunnen het te nemen. Elk zijn eigen standpunt, elk zijn eigen kwaal, elk zijn eigen misdrijf, elk beestje zijn verhaal. Ben je scheuig, bleuig, juttig of pietluttig, drengstig of verneemstig, dat jou tolereert. Rouwlievig of wat wievig, wordt los of krijgt wat stievig, riezig of wat griezig, krijgt goed of krijgt verkeerd. De herten op die herten, de herten op een bleu, zag je hier nou zitten, bleek nozig en poeprozen, dat jou nou krijgt wat scheur. Trepke hegen, trepke leven, waar stiert toen de rook? Waar het vader zissen, waar
trek de op, trek de bel. Ik wil remmen, doe het wel. En hier is los de oren. De meester is gelijk. Daarom dit oost hier van is kleurrijke publiek. Ja, dat biertje. Super jammer dat ze ermee ophouden. Ja. We hebben allemaal genoten, denk ik. En als eind dan wil ik graag de heer Kaasteren uitnodigen om even de vlammen te doorhandigen.